Ja, en dit zijn gezichten die u nu misschien nog weinig zeggen, maar deze twee Nederlandse mannen zijn volgens de politie vermoedelijk kopstukken van een omvangrijke criminele organisatie. En vanaf nu horen zij bij de meest gezochte personen van Nederland. Dit is business as usual in de havens van Rotterdam en Antwerpen. Reusachtige schepen met duizenden containers aan boord. Ook al bestaat de vracht voor het grootste deel uit alledaagse producten, zoals fruit, niet alle lading is legaal. Regelmatig vist de douane bij controles partijen cocaïne uit de containers. Toch is dat een druppel op een gloeiende plaat. De politie schat in dat het grootste deel van de drugs ongezien Europa binnenkomt. Het controleren van al die duizenden containers op illegale lading is simpelweg onmogelijk. En dus verdienen criminelen, ook in Nederland, honderden miljoenen euro's aan de handel in cocaïne. Maar wie zitten er achter al dat grote geld? Tijdens een onderzoek naar een ontvoering stuitte de politie in 2020 op een groot crimineel netwerk, verantwoordelijk voor de import van cocaïne, maar ook voor allerlei geweldsmisdrijven. Zoals de beschieting van een huis in Waalwijk in mei 2020, waar een vrouw en een kind met de schrik vrijkwamen. In juni dat jaar werd in Tilburg een auto onder vuur genomen en kort daarna gebeurde hetzelfde met een kapperszaak. En het appartement erboven, ook in Tilburg. Tijdens het onderzoek kreeg de politie zicht op de Nederlandse opdrachtgevers. Na analyse van versleutelde berichten zijn twee leidinggevende personen van het netwerk geïdentificeerd als Fehet El Kandousi en Mohamed Kashdoue. Samen met de vorig jaar opgepakte Mounir K. staat dit tweetal vermoedelijk aan het hoofd van een wereldwijd opererend crimineel netwerk. Ze worden verdacht van de import van duizenden kilo's cocaïne. Al gaat dat ook wel eens mis. In 2020 werd in Costa Rica 2900 kilo cocaïne in beslag genomen. Drugs die waarschijnlijk bestemd waren voor de organisatie van Kandousi en Kashdoue. Waar de twee op dit moment zijn, is niet duidelijk. Wel is bekend dat ze beide onroerend goed bezitten in zowel Dubai als Marokko. En ook dat ze daar wel eens verbleven of misschien zelfs nu nog zijn. Ja, mevrouw Storff, sinds vandaag staan zowel El Kandousi als Kashdoue op de nationale opsporingslijst. Twee mannen die verantwoordelijk worden gehouden voor de import van tonnen aan drugs en voor vele ernstige geweldsincidenten, zoals ontvoeringen en beschietingen. Veel mensen zullen vanavond waarschijnlijk voor het eerst van die twee horen. Het is ook opvallend dat zij vrij geruisloos allebei zijn opgeklommen in die drugswereld. Maar ze lijken nu al een aantal jaar, al dan niet met anderen, leiding te geven aan een criminele organisatie, waarmee ze dus voor miljoenen verdienen aan de handel in cocaïne. Recent nog is die Fehet El Kandousi veroordeeld. Eind vorig jaar is hij bij verstek veroordeeld voor een gevangenisstraf van 12 jaar... voor zijn rol bij de beschieting van een chalet in Tienhoven. En we zien hier wat daar destijds gebeurde. Het is een hele trieste zaak, want die schutters die hebben zich vergist. En die hebben het verkeerde chalet onder vuur genomen, waarbij één persoon gewond raakte. En ook dit schietincident had te maken met een conflict in de cocaïnehandel. Nou, volgens de rechtbank was El Kandousi de opdrachtgever in deze zaak. Nou, en hij moet daar dus sowieso in ieder geval nog 12 jaar voor zitten. Maar we hopen dat hij ook voor andere strafbare feiten vervolgd kan gaan worden. Wat is er allemaal over hem bekend dat ons kan helpen? Hij is geboren op 22 november 1984. Betekent dat hij nu 38 jaar is. Opgegroeid in Wageningen. Fehet El Kandousi is 1,84 lang. En heeft waarschijnlijk nog steeds een gezet postuur. De foto's die we van hem hebben komen uit 2020. En zijn meest bekende recente verblijfplaats, dat is Marokko, waar hij kort heeft vastgezeten. Het is aannemelijk dat hij daar nog steeds verblijft, maar we houden er ook rekening mee dat hij mogelijk toch nog andere landen bezoekt. Met een valse naam en een vals paspoort. Dan de man met wie hij samenwerkt, en dat is dus Mohamed Kashdoue. Hij heet voluit Mohamed Najib Kashdoue. Hij werd op 14 mei 1976 geboren in de Noord-Marokkaanse plaats Tetouan. Is nu dus 46 jaar oud. De foto die we nu zien, die komt uit 2017. Iets ouder, stond op zijn paspoort. Hij heeft zowel de Nederlandse als de Marokkaanse nationaliteit en heeft lange tijd in Amsterdam gewoond. En Kashdoue bezit mogelijk vastgoed in Marokko en in Dubai. We houden er dus rekening mee dat
dat hij zich ook in een van die gebieden schuilhoudt. Maar mogelijk dat ook hij naar andere landen reist met een valse naam en valse papieren. En dat zou dan Turkije kunnen zijn, want we hebben aanwijzingen dat hij ook daar wel eens verblijft. Die mannen snel vinden, ze oppakken, van straat halen, dat is ontzettend belangrijk, maar het is niet het enige. Nee, we richten ons onderzoek ook op de bezittingen van de twee. Bijvoorbeeld vastgoed dat zij hier in Nederland hebben. Maar ook auto's, cash, geld, waardevolle spullen. Bijvoorbeeld zulke tassen die in beslag zijn genomen bij een eerdere doorzoeking. Er is gebleken dat er met het verdiende geld echt zeer exclusieve goederen zijn aangeschaft. En dat de twee verdachten en hun gezinnen toch echt wel een luxueus leventje leiden. En dat is ook een van onze doelen, dat we die bezittingen die op illegale wijze verkregen zijn, dat we die van hen afnemen, want misdaad mag niet lonen. Zeker niet. Stel nou, iemand zit nu te kijken, die weet iets over deze man, hun verblijfplaats, misschien wel wat voor valse schuilnamen ze gebruiken. Wat moet je dan doen? Nou, in ieder geval niet zelf op El Kandousi en Kasdouhe afstappen. Neem contact op met ons, met de politie, bijvoorbeeld via Team Nationale Inlichtingen. Mensen die vanuit het buitenland contact met ons proberen te leggen, dat kan via dit telefoonnummer. Alle tips gaan naar het onderzoeksteam. En ook tips die via Meld Misdaad anoniem binnenkomen en informatie via die lijn, daar zijn we natuurlijk super blij mee. En vanaf nu staan deze Fahd El Kandousi en Mohamed Kasdouhe dus op de nationale opsporingslijst. Ze staan ook internationaal gesignaleerd. Als u iets weet waar ze zijn, of als u bijvoorbeeld recent beeldmateriaal heeft van deze mannen, u weet wat u moet doen. Al deze nummers kunt u rustig terugkijken op de site. Daar staat vanaf nu ook alle informatie over deze mannen. Deel dat.